De 42e editie van de Autocross Samar is begonnen. En het is nummer 130 aan de leiding van Bergen. En die zit daarnaast. En het is vooralsnog Wagenaar aan de leiding. Traditionele autocross van Samar. En het is alweer een burger die de piekstap heeft, maar ook die een schoenstraat van burger. Die wordt gelijk in de grondgebied bij ons gelegd. En het is 400 meter, een Koersma, van Jessenaar, die een rondgordijn hier op de baan legt. En weg zijn zij. Hier zitten wat plaatselijke favorieten in. Plaatselijke grootheden.
ja, die was op de deur. Die derde staat, die staat te koop. Even een kleine blessure wegbrengen. Een hele kleine blessure, maar er moet toch even naar gekeken worden. Dus even een korte pauze, zoals ook in het programma boekje staat aangegeven. Nee. Dat is wel apart, hoor. Wat er vandaag nu uitgepompt. En daar zijn ze.
En waar